Diep onder de grond van de parkeergarage in het museumpark liggen de enorme bassins waarbij wateroverlast al het regenwater dat niet meer door de riolen weggewerkt kan worden, terecht kan komen. 10 miljoen liter water kan niet tijdelijk worden opgeslagen. In Rotterdam is de afgelopen jaren diverse keren wateroverlast geweest en nu met deze berging moeten dit soort problemen bijna niet meer voorkomen. Het systeem werkt als volgt. Als het zo hard regent dat de riolen het water niet meer aankunnen en dreigen over te lopen, werd tot nu toe al het rioolwater op de singels geloosd. Nadeel is dat de singels sterk vervuild raken. Nu gaat al het water naar de ondergrondse berging. Alleen in heel uitzonderlijke gevallen komt het rioolwater dus nog in de sloten en de singels terecht. Als de wateroverlast is afgenomen, dan kan de berging weer worden leeggepompt. Nou, als het hard regent in het centrum, dan lopen de kelders onder, eigenlijk de singels stijgen. We hebben eigenlijk te weinig ruimte om dat extra water een plek te geven. En daar zouden we twee nieuwe westersingels in het centrum voor nodig hebben. Nou, die ruimte hebben we niet, dus hebben we gezocht naar een andere plaats. En dat is hier onder de parkeergarage in het museumpark. Merendeel van het jaar staat deze ruimte gewoon leeg. Hoe vaak gaat het hier vol staan? Ongeveer 10 keer per jaar staat hier water in. En waarbij normaal gesproken dat 10 keer per jaar dus naar de singels zou stromen, stroomt het straks maar 1 keer in de 2 jaar naar de singels. Dus het is een enorme reductie van de hoeveelheid water die straks naar de singels gaat stromen. En hoe bijzonder is dit nu? Nou, dit is ten eerste is het de grootste in Nederland van dit soort bergingen. En daarnaast is het ook nog eens een keer gelegen vlak naast het hoofdriool. Dus we kunnen hem heel snel vullen. Ja, en dan is die regenval op een gegeven moment voorbij. Dan wordt het hier vandaan weer teruggepompt? Ja, dan pompen we terug het rioolstelsel in. Want het water wat hierin staat, dat is regenwater vermengd met afvalwater.